Het gaat slecht met de beheersing van de Nederlandse taal. Steeds meer mensen kunnen niet eens meer fatsoenlijk spreken, lezen en schrijven. Op het VMBO is 14% zo goed als analfabeet. Taalwetenschappers zeggen dat het komt omdat het onderwijs in de Nederlandse taal de afgelopen 35 jaar niet veranderd is. Zij willen dat het creatiever wordt. Het moet vooral leuker worden. Ik denk daar anders over. Na 35 jaar komen de heren wetenschappers er eindelijk achter dat er iets mis is. Of het ging 35 jaar lang goed en de mensen zijn dommer geworden, of ze hebben 35 jaar lang lopen slapen en dan zijn we met z'n allen genaaid. Ik bespreek 10 dingen die ik veranderd wil hebben. 1. Verandering. De Nederlandse les mag dan niet veranderd zijn, de spellingsregels zijn dat helaas wel. Sinds 1955 hebben we 40 jaar lang gedaan met dezelfde regels. Totdat er iemand aan de macht kwam die zei dat we de regels elke 10 jaar moeten veranderen. Dat betekent dat elke generatie anders heeft leren spellen. Waarom werktaal? Waarom kunnen jullie mij begrijpen? Waarom maakt het niet uit of je 12, 32 of 52 bent? Omdat we allemaal dezelfde taal hebben geleerd. Taal moet juist niet veranderen. Draai alle veranderingen van de afgelopen 20 jaar terug en de taalbeheersing zal weer toenemen. 2. Geen training. Training is noodzakelijk. Vroeger werden bijvoorbeeld spellingsregels getraind door eindeloos herhalen. Moderne methodes hebben dat afgeschaft. Leerlingen zouden dat saai vinden. Onzin. Als je in een goed pedagogisch klimaat de leerlingen structuur en een duidelijk doel biedt, dan is het niet saai. Tegenwoordig willen ze alleen nog maar werken met inzicht. Hele moeilijke dingen uitleggen waar de leerlingen in de praktijk eigenlijk helemaal niks aan hebben. 3. Taalvaardigheid verdwenen. Zaken als dictées, spelling en spreekwoorden zijn vrijwel volledig verdwenen. Het is daarom ook niet zo vreemd dat de taalvaardigheid verdwenen is. 4. Slechte docenten. Veel docenten beheersen de taal zelf niet, hebben een accent of komen uit het buitenland. Hoe kan je leerlingen dan de taal leren? Leid nou eens echt goede docenten op in plaats van wannabe psychologen. 5. Slecht voorbeeld. Toen ik op school zat, zag ik alleen maar correct gespelde teksten. Ik moest boeken, kranten en vakliteratuur lezen die door gerenommeerde uitgeverijen werden gecontroleerd. Tegenwoordig hebben jongeren alleen maar slechte voorbeelden. Het internet is daar de hoofdschuldige van. Op internetfora is het een sport om slecht te spellen. En dan heb ik het nog niet eens over straattaal en chattaal. Ook de multiculturele samenleving heeft zijn steentje bijgedragen aan de verloedering van onze taal. Kinderen horen tegenwoordig alleen maar mensen slecht de taal spreken, met accenten, halve woorden en halve waarheden. Dat is natuurlijk funest voor de taalbeheersing. 6. Creativiteit. Vakwetenschappers willen weer de nadruk gaan leggen op creativiteit. Dat betekent nog meer praten, nog meer ouwe hoeren en nog meer filosoferen. Tegenwoordig moet iedereen zijn persoonlijke leven gaan vertellen op school in plaats van dat we echt iets leren. Begrijpend lezen? Nooit van gehoord. Ja, formeel staat het theoretisch in de leerdoelen, maar in de praktijk blijken zelfs hoogopgeleide volwassenen niet meer begrijpend te kunnen lezen. Dat heeft nogal grote gevolgen. 7. Politiek. De politiek heeft het onderwijs gegijzeld. Als het aan de vakwetenschappers ligt, dan moeten we gaan interpreteren en gaan nadenken over hun politieke overtuiging. Dan moeten we gesprekjes gaan voeren. Alles onder het mom van een betere taalbeheersing. Maar je leert er helemaal niks van. Ja, behalve naar hun propaganda luisteren en partijdig zijn. 8. Literatuur. Literatuur mag niet gewoon gelezen worden. Je mag niet gewoon oefenen. Je mag niet trainen. Je mag niet gewoon zoveel mogelijk boeken lezen om je taalkennis te ontwikkelen. Nee, je moet er een betekenis aan geven. Je moet er rare verhaaltjes, rare zweverige filosofieën op loslaten. 9. Onduidelijke doelen. Leerdoelen zijn met opzet vaag geformuleerd, zodat je het onderwijs nergens op kan afrekenen. In plaats van dat er woordenlijsten bestaan, met daarop alle woorden die je moet beheersen, geven ze als voorbeeld een paar moeilijke woorden die niemand in de praktijk gebruikt. Vind je het gek dat mensen denken dat ze niks leren op school? 10. Schrijven. Veel leerlingen verlaten de school zonder schrijfvaardigheid. Formele brieven, opstellen en samenvattingen hebben ze nooit leren schrijven. Geen wonder dat ze zich analfabeet voelen. Het is een schande voor het Nederlandse onderwijs. Ik ben blij dat ik volgens de oude stijl les kreeg. Dat ik mezelf kon motiveren om de hele bibliotheek uit te lezen. Dat ik mijn hele leven lang al teksten schrijf. Ik wil dat we terugkeren naar dat goede oude vertrouwde onderwijs. Dat zou voor iedereen beter zijn.